Volgens mij maak je er iedereen blij mee. Met een lekker pastijtje. Bladerdeeg met een goede ragout. En ik laat je zien hoe je dat bladerdeegpastijtje zelf maakt. Tenminste, van diepvriesbladerdeeg gemaakt. Dan is dat zo gebeurd. En dan een lekkere ragout. Dat niet van kip of kalfsvlees. Nee, ook niet van champignons. Maar lekkere Zeeuwse mosselen. Met venkel en dille erbij. En de combinatie citroen en chocolade is geweldig. Dus wat denk je van een lemon curd chocoladetaart?